Dat is hartstikke leuk, ja. Nee, nou. Nee, gepraat. Zeg jij dat wel, ja? Geweldig. Ik fiets even tot pittoreske werken. Ik denk beter camera en draaien, want dat is juist het wetter. Deze werk ik wordt deels bekend om natuurlijk wetter. Maar waar ik bekend van is van het teertsen. Zelf had ik net even vergeten dat ik een mailtje kreeg van die zei van nou, kom ons even een keer deel in werken hier bij het teertsen. Dus het WK ik nog. Hier is het sportpark hier achter hier. Hier gebeurt erachter is een BM hier. Zegt Bas, dat is hier hier. Net de hand man. Nou, ik ben blijkbaar gewoon de keertsrails denk, maar dan slaan de meesten in plaats van mij een hand, slaan ze mij een tennisracket. Nou, ik sta hier met, hoe is het? Gerben. Hoe? Gerben. Gerben. Maar ik begreep, doe snapt er helemaal niks van? Nee, helemaal niks. Ja, het is wel een beetje hetzelfde, alleen met de tennisracket in de hand. Ja, dat maakt het wel wat makkelijker dacht ik, want ik had keert zoals je, hij is aan wand en zo, dat is wat robuuster. Het is meer, er zitten wat andere regels in. Je mag niet direct boven slaan, maar met kaatsen wel. Oké, Nou, de kist uit, dus je moet hem al tussen de mensen inslaan, dus dat heeft altijd weer. Ja, zeker. Ik zou zelfs al een naam van Oren hier, die staan ook wel op de bokaal. Van Jontje Fjouwen en Jontersteen af. Sorry, wat zei je zo? Van Jontje Fjouwen en Jontersteen erop. Ja, vorig jaar 24 hier, hè? Ja. Maar wanneer mensen nog maar naar Hoesten nemen dan, definitief, die beker? Nooit. Tje. Ja, maar als je daar weer een blok onder zetten, Oh, ja. kan je meer plaatsjes op. Dan kunnen we meer plaatsen. Ja. Is het zo warm? Ja, jouw werk. Ja, ik had het ook warm. Ja. Je brengt hier drinken bij Del, hè? Nou ja, jongen, 2 dagen lang. De Friese vlag? Ja, goeiedag even. Ja. Nou, is mij ook. Ja, best joh. Jij wordt een beetje met skysrechtering? Jawel, ja, het zit er nou op. Ja. Nu komen de finales, nu mag nog het even aan. Oké. Maar is het nog maar raar om het te doen? Want ik hoor iedereen heel positief op praten de hele tijd. Zeg van, oh, hartstikke leuk om dit te doen. Tennisser zeg ik. Die zeggen van, nee, maar dit is een heel leuk speltje. Snap je het speltje zelf of nou ja, net zo botten? nou ja, ik zei het. Keertjes, nou, ik moest Ja, nou, en daar had het een heel soort van. Ja, toch? Ja, van dezelfde rails binnen, toch? Ja, ja. Ja, nou dit weer teken. Nou, weet ik, hè, dat dan. Dat is nog horen. Als ik me lijkt net, dat kan ze aan jou nog in. Ik denk. Geweldig. Geen vierde bij de kwartfinale bij de mannen. Heel veel shootingstaatje in Robert Costa. Nou, ik ben net verzin, dan speelt het Sjoerd Hiemstra hier dadelijk. Ik ken er helemaal niks van. Jij een bij hem of ik maar Tjen? Je bent het materiaal, man? Nou nee, dit is mijn eigen materiaal, ja, dat is wel erbij. Zover zijn we nog net niet dat we materiaal mensen ervoor hebben. Ik denk misschien een materiaal, maar nee, nou, joh. ik heb nog wel een keer de hoop dat we die kant op gaan, hè? Dat mensen de ballen wat rapen en zo, maar nee, dat is... Maar waar ben je ook begonnen dan? Je woont net tennis en je woont net keertje? Nou, ik tennis. Nee, ik ben een tennisser. Ik ben een tennisser van oorsprong. Okay, ja. En nou, dat heeft Johan Boonstra, die verleden jaar is ook scheidsrechter, die heeft verleden jaar ook gewonnen. Die hebben we toen een beetje warm gemaakt ooit. Ja. En nou, zo is het begonnen. En dan een leuk spelletje. En dan zo gaat het allemaal. Okay. En nu zit ik bij Patuur Hiemstra al 6, 7 jaar. Dus dan ben je ook als kampioen. Wij ben 2 keer het mogen meemaken. Ja. Dus. Er zijn niet heel veel slechte patronen meer over hoor. En die leeuwen ben er ook nog. Ja. Ja, de echte slechte patroon die ben er inmiddels wel uit. Ja, dan ik neem hem mooi. Oh, jullie ook. Nou ja, hier op de achtergrond is juist het topparcours van Sjoerd Hiemstra. Die had al 2 keer eerder het WK teertsen won. Hiemstra, hou je daar vertrouwen in? Ja, die hebben maar vaker gewonnen, dus het is mogelijk. En hoe is het om in de warmte? Ja, dat wordt niet, hè? Ja. Inmiddels ben je nog door, hè? Stadscore is wat minder, is beter zelfs mij, want ik denk dan. Ik denk dat het leuker is uiteindelijk.
nog stik je wat in de baan, de hitte, stik je wat de Jenner oormees en kan je ontzwetten binnen. Nou, de volgende keer wil ik even zelfs maar doen. Maar dan mag ik zelfs op zoek naar een 10, maar ze hier natuurlijk bij deze sport. Hè. Deze sport ben je op zoek naar een parcours. Dus ik ben met 12 uur meestal op zoek, die heeft mij meer teert ze willen volgen hier. En het roodkampioenschap een band te halen, want ik bedoel, die volgende vinden het heel heet, dus dat moet op zich wel te helpen wezen. Vond je het nou een leuk filmpje, dan doe hem heen, was meer zin, abonneer je dan. Beste. Geweldig.